Fix bouwt modules op basis van fotonische chips. En zo'n chip alleen is nog geen product. Het moet aangesloten worden op elektronische of optische componenten en van thermische stabilisatie worden voorzien en dat doen wij. Mijn specialiteit in dit proces is wirebonding. Wij maken hier soms de eerste stappen in een bepaalde richting. Dat je dan experimentele dingen doet die later misschien heel veel impact kunnen hebben op de samenleving. I am involved in a lot of European funded projects that not just want to make new ideas or push the boundaries of science, but also have an impact on society. We're not just providing products, but we help shape the future. En ik heb zowel een technische als een creatieve achtergrond. Ik hou me bijvoorbeeld bezig met contentcreatie in woord en beeld. Het ontwikkelen van de website en social media. En ik maak heel veel foto's en video's om onze mooie producten en diensten aan de wereld te laten zien. You get to be involved in the microfluidics, medical field. You get to be involved in 5Gs, data centers, all of those different fields. I might not be the designer of the chip, but I am the one making sure it becomes a prototype or even a final product. Wat Fix zo bijzonder maakt is eigenlijk dat wij kunnen upscalen naar industriële schaal en grotere aantallen kunnen produceren. Dat ik daaraan mee mag werken, dat vind ik heel gaaf. We have at least 19 different nationalities at Fix. It's one of the most fun things for me is having all of those amazing interactions with my colleagues. Twente is een perfecte mix van rust en natuur aan de ene kant en een bruisend stadsleven aan de andere kant. Met heel veel communities van studenten en kunstenaars. Fix was very helpful in finding housing, for instance, what to prepare for. We welcome our new colleagues. Knowledge is always shared here. Nou, we staan hier echt vooraan bij de industrialisatie van de fotonische chipindustrie en dat is echt heel interessant en spannend om mee te maken. If you share our vision, if you share our ambition, if you share our values, you will be more than welcome here.